Een Sabbat aan ieder hier aanwezig. Nós está contente, nós porta guinan, Deus é três, nós junto. We zijn blij dat we hier aanwezig zijn. God heeft ons samengebracht. Assim que junto nós por alabar Deus. Verá estudie a Dat we palavra zo de samen Deus. God kunnen aanbidden, het woord van God kunnen bestuderen. E também quero mandar saludo de parte de Refugio, Igreja Refugio. En ik wil ook de groeten geven uit Refugio, gemeente Refugio. Manda saludo para você. Jullie krijgen de groeten van gemeente E Refugio. também, ja, minha casada, minha suegra, também que acompanhar me. En ook mijn vrouw en mijn schoonmoeder. Ja. Também dá um abraço na cada romano. En die geven ook een warme omhelzing aan ieder hier aanwezig. Oké, kiko dan ons tópico obviamente. Wat is onze thema? Wat is onze titel? Nós miramos a pantalla. We zien het hier op het scherm. Profecia, bendição of. Oké, nós temos Bijbel aan Profetieën, een zegen of een vloek. Hebben we onze Bijbels? Hebben we onze Bijbels bij ons? Nós sabemos que tem horas sim GPS vamos correr aqui. Want we weten dat zonder GPS, dat wij zonder GPS kunnen wij de weg niet vinden. Wat perca caminda. Je verliest de weg. Ja, is dat precies. Nós tudo usa GPS para nós chegar net in lugar. En daarom gebruiken we tegenwoordig allemaal GPS om onze weg te kunnen vinden, niet waar? Correcto. Assim é tá. Que men die zien ons Bijbel também, como nós está se chega. Dus ook zonder onze Bijbel kunnen we dan bij onze Vader komen. Correcto. Oké, laten we ons rezar. Laten we bidden. Vamos cabeça, Tata de amor. Onze Vader in de hemel. Nem momento naquele Senhor que você vai começar. Op dit moment dat je gaat beginnen. Laat o Espírito Santo por guia, Senhor, foi começo até no final. Dat uw geest mag leiden vanaf het begin tot het eind. Que o coração não pode abrir. Dat de harten geopend mogen worden. Preparar. Voorbereid mogen worden. Assim que esse semeia de verdade por cai e dona fruta. Zodat het zaad van uw waarheid op goede grond kan vallen. Wees nogmaals met uw dienaar, vragen we. In naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Oké. Wanneer we staan waak, het is aan ons. Gente me se acorda que sempre tudo lo que Deus hace, of é hecho que nós está aqui não, of é hecho que nós está em Cristo hoje. Wij mensen moeten altijd onthouden wat God heeft gedaan. Het feit dat wij hier zijn, het feit dat wij in Christus zijn. Es simplesmente para sombra Deus estima nos. Is alleen maar omdat God van ons houdt. Que me inteiro é governo de Deus. Dus de hele regering van God. A forma que te dirige. En de vorm waarop Hij leidt. Tudo está baseado op het princípio de amor. Is allemaal gebaseerd op het principe van liefde. In het boek de 1 Juan 4 versículo 19. In 1 Juan. In Johannes. Juist. Capítulo 4. Hoofdstuk 4. Versículo 19. Vers 19. Het diz assim: Nossa estima, para sombra ele estima nos promete. Het zegt, wij hebben lief omdat Hij ons eerst heeft lief gehad. Que mensen nota para Deus donando nosso amor. Als het niet God is die ons zijn liefde geeft, nós não podemos de estima. Dan kunnen wij het niet hebben over liefde, over liefhebben. E assim mesmo, nosso amor está que comparar com Deus. En zelfs zo is onze liefde weinig vergeleken met die van God. En in het boek van Romeinen, hoofdstuk 2, versículo 4. Hoofdstuk 2, vers 4. Romeinen, hoofdstuk 4, 2, vers 4. Oké, 29 dico Juan 3:16, tu ainda sabe fica bes, pero lá que nós só que 2, versículo 4, é de bisa. Of vos também menospreciar a riqueza de seu carinho, tolerância e paciência sincera, que o carinho de Deus te ibabo na arrependimento. Of veracht u de rijkdom van zijn goedertierenheid, verdraagzaamheid en geduld, zonder te weten dat de goedertierenheid van God u tot bekering leidt? Correcto. Que mendi, dat é amor de Deus te iba-nos na arrependimento. Want de liefde van God zorgt ervoor dat wij ons bekeren. Nos jong no ayega na arrependimento de nos mes. Wij komen allemaal niet
uit onszelf aan bekering. Tur costa wat pa sombra Dios estima yende. Alles is omdat God van de mens heeft gehouden. Kailan scorre awe tur costa basa riba kiko. Riba Dus amor. laten we dus allemaal Principio onthouden dat vandaag alles gebaseerd is op liefde. el gobierno de Dios De regering, het bestuur van God, tur costa drai rondo di amor. alles gaat om liefde. Então, hermano, vai te aconselhar leça e book de 1 Coríntios no capítulo 3 En- tur dia e meditar En daarom adviseert zuster White ook om elke dag opnieuw het boek van Corinthiërs, 1 Corinthiërs 13 te lezen. Correcto. Daarover te mediteren en in praktijk te brengen. Juist. E papiando de versículo 4, 3, e te visa ma amor ta que de kiko. Fé, esperança e amor e tres nang aqui, ma é sum de mais excelente dentro da qua. Amor. Dus het zegt in 1 Corinthiërs 13, en nu blijven geloof, hoop en liefde, deze drie. Maar de meest van deze allemaal is liefde. Correto. Dus we portin tour, dom of turcos que we portin. Pero si we no tin amor, we no tin Je nada. kunt alle gaven hebben, maar als je geen liefde hebt, dan heb je niks. Juist. Dus orno suaco, mirando y poniendo e base que todo lo cual que Dios te trae ribajeta, amor, Terwijl we het fundament neerleggen dat alles wat God omtrent God gaat over liefde, juist. Nos por continuar con el estudio. kunnen we doorgaan met de studie. We zullen die continue de visabu ave, pero orno tiene die profecia, dan curva de koe kippenvel. En sommige mensen die worden angstig of krijgen kippenvel als ze het horen over profetieën. Tiene visabu wel profecia, te quindi bestia, cu cacio, cu rabo. En anderen zeggen Oké. profetieën gaat over beesten met horens en staarten en noem maar op. Algum gente visabu no, pero con que te espanta gente. En sommige mensen zeggen nee, deze dingen maken je bang. Otros dicen millones predica en cuanto rige. En anderen zeggen misschien preek hier niet over. Pues wat te corre cu gente, algún gente te avisa. Dus je verdrijft mensen, zeggen sommigen. Pero comportar Dios te una sun profecia. Maar hoezo geeft God ons dan een profetie? Pa corre cu gente. Om vervolgens de mensen te verdrijven. Extraño, ¿no? Dat is vreemd, nietwaar? Dat Pues gaat a ti niet. ahora diablo, verdad de diablo, ¿no? En soms is de duivel daadwerkelijk echt Zo. de duivel. Wat Dios te escribe un código en su palabra, Want God schrijft iets in zijn woord, pero el enemigo te gana, gente ciega, gente dice, no le sé. maar de vijand verblindt de mensen en zegt, lees het niet. O sea, te espanta gente. Omdat het mensen bang maakt. Wat quiere Dios diga ni espanta gente. Denk je dat God mensen bang wil maken? Ora cu Adam y Eva estaba de Cana, en Génesis capítulo 3. Toen Adam en Eva aan het wandelen waren in het Hof van Eden in ¿Quién Genesis estaba 3. de espantar? Wie was bang? Nang de espantar. Adam en Eva, die waren Que bang. men Dios abini no que espanta nan, pero pa e por llega cerca de nan. Dus God is niet gekomen om hen bang te maken, maar juist om bij hen te Que komen. le gaen visau diz adelantar un tiki. Ik zeg van tevoren al, Deme un capítulo Dios te dona una profecía. in diezelfde hoofdstuk geeft God een profetie. Vamos a ver si te espante da? Is het iets om je bang te maken? Oké, se de diz pa vai un tiki juice mijn meisje sermon. Het is alleen maar om even een beetje deze preek een beetje saus Ja, te pa vai geven. gana die bij wc niet bij komen en Zodat je nada. niet eens zin krijgt om naar de wc te gaan of iets te gaan eten. Correcto. Vamos back out. Laten we teruggaan. 1 Timoteo 2, 3. We gaan naar 1 Timotheus 2 vers 3. Oké, esta bisa es sakita bom e aceitável den vista de Dios. Want dat is goed en welgevallig in de ogen van God. No Salvador, quien de ta desea pa tur gente guardo salvar y llegan al conocimiento de verdad. Die wil dat alle mensen zalig worden en tot kennis van de waarheid komen. Que men Dios te desea algo para nos llegar al conocimiento. Dus de God verlangt vandaag dat wij aan de kennis komen. E que pa nos guardo salvar. En hij wil dat wij gered worden. Que men Dios te hace todo por todo para salvar cada un de nós. Dus God doet alles om elk van ons te redden vandaag. Ok, agora. Se Deus agora que salva gente, Als God mensen wilt redden, é que do gente su verdade, hij wil mensen zijn waarheid geven. tá su desejo para gente ganhar a verdade e guardo salvar. En het is ook zijn verlangen dat mensen de waarheid ontvangen en gered worden. Correto, e nós temos que compreender Juan 8:44. En wij moeten Johannes 8 vers 44 goed begrijpen. Então, nós que o diabo logicamente está opuesto.
En hij toont aan dat de Satan het tegenovergestelde bewerkstelligt. Correcto. Anto kita passen teori woord in besi binke verdad kita bingune. Dus Satan, in plaats van de waarheid te geven, waar komt hij dan mee? Commenteren de verdad. Met een leugen, nietwaar? I Bijbel de mee kom. En hoe noemt de Bijbel dit? Tata di mentira. En de Bijbel noemt Satan de vader van leugen. Que mentira sin yende ganha. Dus hij is degene die mensen heeft geleerd om So te liegen. mentira de bindije. Want leugen komt van Anto sige Satan. we zou na final tour ora que papi que da babia. Mentira, En zijn woord. het zegt ook verder, alles wat hij vervolgens praat, is een leugen. Oké. We lezen deze vers. Ik ga niet de hele vers lezen, dus noteer Oké. het, schrijf het op. Ahora, nos llega naar Revelación 2, versículo 9. En we komen aan bij Openbaringen, hoofdstuk 12. 12, vers Ja. 9. Juist. Openbaring, hoofdstuk 12, vers 9. Dus nós que mira hoor, kiko te mission, jamu chikiaki. En wij willen dus zien wat de missie is van deze kleine man. Bijbel de meta met e grand dragon, De Bijbel noemt hem ook de grote draak, e colebra di antivedad, de slang of Satanás. of Satan. Oké, het bisa, kende ta ganha hinter mundo, ela waru tira bauri batera isu angelang a waru tira bau king. Huntu kune. Kemeti aliado. Hij die de hele wereld heeft misleid, hij werd neergeworpen op aarde en zijn engelen werden met hem neergeworpen. Correcto. Dus in nota soba Jesu met un trouble gava. Agora die mas junto com nepa ganha. Dus hij is niet alleen, hij heeft zelfs nog meer met hem om mensen voor te liegen. Correcto. Agora. Dus nós vamos segundo Efésios 6:2, nós também meio de Kiko guerra espiritual. Dus wij, volgens Efesiërs 6, vers 11, zijn wij in het midden van een grote oorlog. Juist, contra a força espiritual de maldade de lugar celestial. Tegen de krachten van de... Força spiritual de maldade. Tegen de geestelijke krachten van slechtheid, duisternis. Juist, de lugar celestial. Oké, en dat is nos lucha o nota contra carne e En sangue. hij zegt ook, ons strijd is niet tegen vlees en bloed. Wa, ons mire plaatje que miro mano, se mira e muito ama para ina que bringa. En we zien hier een plaatje van een man die wil gaan vechten. Perende mirende. Maar hij ziet de persoon niet. Ora tira mo quieto onde de tire. Als hij een stoot uitdeelt, waar komt hij dan de terecht? parinan. Hij staat er helemaal voor niks, niet E waar? nota mire inimigo. Hij ziet daar de vijand niet. Per inimigo de isi. Maar de vijand is er wel. Da você bebe se nos lucha nota contra carne e sangue. Daarom zegt de Bijbel ons ook, de strijd is niet tegen vlees en bloed. Awo essa que dun trouble, so Want nos dit is da een mire inimigo. En dit is een probleem, want we zien de vijand niet. Ok, pero esta lucha con nos per un età. Hij is er wel en hij strijdt met ons, maar waar is hij dan? Nos wowo na no po capte. Onze ogen kunnen hem niet zien. Awo ako. Kiko Dios te bease wo. So nós tem problema, so nós da mire inimigo. Maar wat doet God nou? Want wij hebben eigenlijk een probleem, want wij zien de vijand niet. Esta lucha contra nós todo dia. Hij strijdt elke dag tegen ons. Pero quate medio, Kiko Dios skakel in pa toch juda nos Maar wat de gebruikt inimigo. God nou om ons toch te kunnen helpen? Vamos wako. Laten we dit gaan Isaías bekijken. 9:9. Laten we gaan naar Jesaja 9, vers 9. Wake de visa. Antes na Israel, ora com ele estava também consulta a Deus. Estava em costume de visa, bang laga nos vai ser quem? E mirador. Que mendi tating mester antes e agora tu tempo mirador. Dus Oké. vroeger toen mensen iets met God wilden bespreken, hadden ze de gewoonte om te zeggen, laten we gaan om te kijken naar laten we op zoek gaan bij een ziener. Oké. Pasombra is sunka wardu yama profeta, antes estava de wardu yama mirador. Want degene die vroeger een profeet werd genoemd, werd ziener genoemd. Correcto. E ora Saul avisa o servidor, boa ideia. Bang laga nos bai asina nanga bai na estad caminho de homber die Dios tabata. En toen zei Saul, dat is een goed idee, laten we gaan naar de plek waar deze man is. E ora Deze ziener is. Juist. E ora andava de suvi e seru bai na estad. Nang ahanye e mucho muwe nang tasali bai saka awa. E nang apunta nang e mirador
takinang. En toen gingen ze uit en ze gingen naar de bergen en zagen daar een aantal dames. Nee. Zie, Oké, dus we vinden het in 1 Samuel 9. 1 Samuel 9. Romanante completo. Ja, 1 Samuel hoofdstuk 9. Romano Bobby samen toen was. Oké. Ja, dus Saul ging toen uit, ging naar de bergen en zag daar een aantal dames die water gingen pakken uit de put. En hij vroeg aan hun, weten jullie waar de ziener is? Oké. Dus e profeta tava de warrior makiko. Dus de profeet, Mirado. dus, de profeet werd toen de tijd genoemd een ziener, een waarzegger. Oké. Dus como que nos lucha no te contra Kiko. Carne y sangre nos no te mire. Dus omdat onze strijd niet is tegen vlees en bloed, dan zien we hem, Nos de vijand niet. Nos meste un cusipor mire. Dus we hebben iemand nodig of iets nodig dat de vijand wel kan zien. Wat mire con bon Dios ta? Zien jullie hoe goed God Dios is? saco enemigo aqui nos no por contra je. En God weet dat wij niet tegen deze vijand Nos kunnen. no te mire con esta trampa pa nos. Assim certo cos contra nos no mire. Wij zien niet hoe hij allerlei valkuilen en valstrikken maakt tegen ons. E Dios de samora dice de escakel in un profeta. En God in zijn liefde heeft besloten om een profeet in te schakelen. Y él dona su pueblo un profeta. En gaf zijn volk een profeet. Okay, que te passa ora que nos quer assim, ora que profeta. En wat gebeurt er met ons als wij de woorden van de profeet niet in acht nemen? Nos quer tirar de machi. Dan proberen wij te vergeefs. Nos anda mire trampa de enemigo, sta kana kai denje. Wij zien de valkuilen van de vijand niet. We vallen zo in de valstrik van de vijand. Sempre Dios escakel in un profeta de su Altijd pueblo. heeft God een profeet in zijn werk ingeschakeld. Gran pregunta, Dios tem un profeta de su pueblo? Een grote vraag. Heeft God vandaag de dag een profeet in zijn volk? Sempre Dios tem un profeta. God had Okay. altijd profeten. Dus de visa, e profeta tinha vista de Kiko. En zeggen de profeten hebben de zicht van? Águila. Mire, Als- águila als sempre een de bula. adelaar. De bula e tinha vista completo de lo que te passa. En Tinha een adelaar een vliegt panorama. en heeft een compleet zicht van wat er gebeurt. Hij heeft een volledig panorama. Oké, laten we eens een exempel. 2 Laten we- Reinas 6 de 5. Laten we een voorbeeld nemen. 2 Koningen 6 vers 15. Oké, de visa. Agora, ora que o servidor de homem de Deus alanta me inta trempang. E a sale vai para fora, mira exército com cabai e garoshi tava da rondo na estado. E seu servidor disse, ai mission, que conosco lo assim? De dienaar van de man God stond heel vroeg op en ging naar buiten. En zie, een leger met paarden en strijdwagens omringde de stad. Toen zei zijn knecht tegen hem, ach, mijn heer, wat moet ik doen? Oké, dus o servidor mira solamente o inimigo. Dus de dienaar heeft alleen maar de vijand Com gezien, da rondo na pueblo. die het volk omringde. Pero o profeta da vai escakel bem ding. Maar nu komt de profeet. Waar que de En versículo kijk wat hij 16. zegt in hoofdstuk in Ela vers 16. conteste, não tenha medo, pa sombra esnan kuta kunos, ta masku esnan kuta kunang. En hij zei, wees niet bevreesd, want die bij ons zijn meer dan die bij hen zijn. Oh ja, e servidor vai bisa wel te quem que ele sei o que men. En de dienaar kan zeggen, wat bedoelt Pas nós tá Elisa nou? dos. Want wij zijn maar 2 Wa quando mensen. nang ta. Maar kijk hoeveel strijdwagens zij hebben. Ele sei die rustig, miro man rustig. En Elisa zei, doe maar rustig aan. Que le versi. Wat deed Você Elisa? profeta mesmo tempo de resumes. Want de profeet zelf heeft geen Ele vai kracht. consultar com Deus. En de profeet ging dus met God Pedir praten. Deus permita-o. Hij ging God om toestemming De vragen. oração. In gebed, Versículo 17. in vers 17. O Senhor me te pediu, que ele pedi? Abre o pa e por mira. En hij zei, Heere, open toch zijn ogen, zodat hij kan zien. Você trove, nos lute não tô com da carne e Maar sangue. nogmaals, onze strijd is niet tegen vlees Até en sigue bloed. visa. E Senhor abre o de servidor. E ela mira e ata e cero até e cero tava da yendi cabai e garoshi de candela tu rondi Eliseo. En de Heere opende de ogen van de knecht, zodat Oh, hij zag. En waar- zie, de berg was vol paarden en strijdwagens van Correcto. vuur rondom Elisa. Dus não tava da tei, Dus ze waren daar, pero e servidor não tava da mira não. maar de dienaar de knecht kon deze
leger niet zien. Dus e profeta mesrahasi clavo palo que nos nota mira, nos pomira. Dus de profeet moest duidelijk maken wat wij niet konden zien, zodat wij dit wel konden zien. Correcto. Dus pensei awe te mesungos, En daarom vandaag is het precies hetzelfde. mescos que servido awe nos meste die mirado, pa nos pomira eigenlijk que nos di nos mes, no pomira. Dus net als de knecht hebben we een profeet nodig om ons te kunnen laten zien wat wij nu niet kunnen zien. Dus nos tinha inimigo, de verdade? Want wij hebben de vijand, niet waar? Que mijn inimigo e profeta hoor, ta maneira e águila. Dus de profeet is als de adelaar. Pasina e período nos mira, lo qual que nos nota mira. Zodat hij ons kan helpen zien wat wij niet kunnen zien. Pero ta toca na nossa o di Kiko. Maar het is nu aan ons om wat te doen. Lago nos wake. Denk 2 Crónicas aan 20. In 2 Kronieken 20 vers 20. E devisa inanga lanta me inta trempang ia salibay na e desierto di Tekoa. Ina ora nanga sali, i ora na salibay, Josafat apara ia bisa, escuchami. De volgende morgen stonden zij vroeg op en vertrokken naar de woestijn van Tekoa. Toen zij vertrokken, bleef Jozefat staan en zei, luister nu naar mij. Correcto. E devisa, o Juda y habitante de Jerusalém, pone vossa confiança den Senhor vosso Deus, primeiro lugar. Juda, u en uw inwoners van Jeruzalem, vertrouw op de Heere uw God. Dat heeft hij gezegd op de eerste plaats. E vosso lota estabeleci, En dan zult u stand houden. que comas, pone vossa confiança den su profeta nang, En vertrouw op zijn profeten. e que colotai a En escomzo, wat is dan de uitkomst? nos lo prospera. Dan zult u voorspoedig zijn. Dus pergunta, ora nos no pone confiança in Deus Dus de vraag, profeta. als wij onze vertrouwen niet leggen op de profeten van God. Mas que nos porta pueblo de Deus, En als wij de volk van God kunnen zijn, nos po prosperar? kunnen wij voorspoed hebben? Nos po prosperar, tá mas que claro, toch? Dat is duidelijk, niet waar? Então, waar kon Deus te poner de forma aqui na Want kijk hoe God, Salmo 91:4. want kijk hoe God dit laat zien in Ele Psalm diz: "Escuta 91. Deus, lo cobriu com su pluma nang, e bol de su hala nang lo busca refugio, su fieldade escudo e baluarte." Hij zal u beschutten met zijn vlerken. Onder zijn vleugels zult u toevlucht nemen. Zijn trouw is een schild en een panzer. Amen. E sobranang, vamos sagas potrear después lezen na U casa. kunt foto's maken van de andere Bijbelteksten en dit thuis weer bestuderen. Que men Deus wordt denso pueblo que tinha woe nang de águila. Want God heeft in zijn volk iemand die de ogen E heeft nós van een chega no adelaar. versículo de memória no momento aqui. En we komen aan bij de schriftlezing van vandaag. Provérbio 29:18 da bisa nos e ora e caminha no tin visión. E pueblo talaga tur frena bai, ma feliz ta es ta guarda lei. Als er geen visioen is, raakt een volk losgeslagen. Maar welzalig is hij die zich houdt aan de wet. Nós compreendemos de com e versi da escrita in Provérbio. En begrijpen we nu waarom deze vers staat in de Spreuken? La me diz que é de outra tradição. Ik neem het even uit een andere vertaling. Caminha profeta tenha revelação. Waar profeten geen openbaringen Que krijgen, é o pueblo de Bira? Roekeloos, de verdade? dan wordt het volk roekeloos, nietwaar? Passou eta laga turcos 30 de igreja. Want het volk laat alles de kerk Eta binnenkomen. permiti turcos 30 de igreja. Het staat toe dat alles de kerk binnenkomt. Domingo turcos que o governo manda passe. Het doet mee met alles wat de Passou regering oplegt. e não tem visão. Want de gemeente heeft dan geen visie. Tá pensei, Deus deve atender. Donde não há visão, el pueblo se extravia. Vamos mire? Dus daarom zegt de God vandaag, als er geen visioen is, dan is het volk roekeloos. El pueblo te vai para loco. Dan gaat het volk heen en weer voor niets. Ja, zonder, Correcto. als een kip zonder kop. Assim na mes. Pensei, é profeta e a revelação importante, senão o pueblo te perde rumbo, miro. Daarom is de profeet en de openbaring belangrijk. Anders raakt het volk zijn visie kwijt. Wat ik keer diabo sti mijn profeta? En denken jullie dat Satan van deze profeet houdt? É tem problema que Ja, profeta. Satan heeft problemen met deze profeet. Pessoal, lo que tá se escondi,
Want wat hij doet Door in que het saco nos geheim, nota mire. omdat hij weet dat wij hem niet kunnen Ate zien. profeta wo sita mire. Maar de profeet ziet hem wel. E profeta visa wat mire diavolo zit alco. En de profeet zegt, zie je, de Satan heeft dit en Mire dit que gedaan. diavolo da rabia so de visa. Ja, trobe profeta que de basha En bauri. Satan wordt boos, kwaad, want opnieuw Mate profeta. brengt de profeet hem aan het licht. Bawa ko na bente Jeremias depos. Hebben jullie gezien hoe ze Jeremias in de put hebben gegooid? Den Ze sukara. hebben hem geslagen in zijn gezicht. Yen konasco Ze Jeremias hebben van van, Mate. ze hebben van alles nog wat gedaan met zeg je Jeremias dat om douche, hem te Jacobs? doden. Tantengo Dios visa. Diavolo bo no pomishigune. En het mooie is dat zolang God zegt dat Intentaba Satan, igual, je no kunt hem niet tocaba con aanraken, dan kun je hem, wat je ook doet, je kunt geen einde aan hem maken. Se bombo pone nada, bombo pone fin na geno. Je kunt geen einde brengen aan hem. Então waka hola, ons boele saki bijna dos reinen sei sochi. Laten we gaan naar 2 Koningen. Bawa con e mirado tasi su trabalho. Laten we kijken hoe de profeet, de ziener, zijn werk doet. Correto, agora que inimigo, rei de Síria estava da guerra contra Israel. En kijk, de koning van Syrië voerde oorlog tegen Ele Israël. consultava com o servidor avisando na tal e tal lugar, mi campamento lota. En pleegde overleg met zijn dienaren en zei, mijn legerkamp moet op die en die O plaats profeta staan. de Deus escacalen. Maar de profeet van God, Ele bisava in versículo 9, e o homem de Deus manda responde para rei de Israel bisando. maar de man van God stuurde een bode naar de koning van Israël om te Tenha zeggen, cuidado para não passar na lugar aqui, para sombra e servidor não tá barra baina. wees op uw hoede dat u niet langs die plaats trekt, want de Syriërs zijn daar neergestreken. Correto. E nós volto rapidamente de versículo 10. Rei de Israel amanda gente na lugar de qual é homem de Deus conte. Daarom stuurde de koning van Israël een boodschap naar de plaats die de man Gods hem gezegd had Assim ela avise, en waarvoor deze hem had gewaarschuwd, de maneira que ela proteja su mes aenan, mas que of dos via. zodat men daar op zijn hoede was. Dat gebeurde niet 1 of 2 maal. Agora que que inimigo que era contento que aqui. Denk je dat de vijand hier blij mee was? Waar que ela avisa, a war coração de rei de Síria estava de com. Furioso, vire, tocante de cos aquele, chama su servidona rapidamente para wak quata eudas. En toen werd de koning van Syrië kwaad over deze zaak. Hij riep zijn dienaren en zei tegen hen, kunt u mij niet vertellen wie van ons voor de koning van Israël Quat is? in lenga largo. Wie heeft gesproken? Wie heeft Ja. ons verklikt? Quem não pode secreto. Wie kan ons geheim niet te houden? Então, ele se visa bosso por bisamita quem de nós está na favor de rei de En hij Israel. zegt, wie van jullie is voor de koning van Israël? Pessoal, é coisa estranho, agora bom, tá dentro sua câmara secreto la planhe. Want het is vreemd, want de koning van Syrië heeft dit gepland Kom in zijn er rij kamer, die in het Israël geheim. força. Hoe kan de koning van Israël dit nou Te weten? preparar. En om zelfs voorbereid te Não, zijn. não é mestre trabalho vou. Iemand moest het gezegd hebben. Pero servidor de wanta. Maar een dienaar zei tegen hem, wacht eens even koning. Wa nota nos Het is geen van ons allen. Ta Eliseo, Maar het is e Elisa, profeta. de profeet. Eliseo, e mirador. Elisa, de ziener. Kuta na Israel, ta conta rei de Israel a palavra na cuba da papia, dembo camber, drumi, imaginava. Vertelt aan Israël de woorden die jij in jouw kamer vertelt terwijl je aan het slapen Mas bent. Eliseo não poderia entrar de cambre. Dus Elisa kan niet in de kamer van de koning komen. Rei de Israel não poderia De entrar. koning van Israël kan ook niet in Agora vão ter zijn inimigo kamer na komen. tá. Want denk eraan, ze zijn vijanden van elkaar. Então, dentro camber de drumi, que é camber secreto, camber apartado. Dus in zijn slaapkamer, in zijn geheime kamer, een E aparte kamer. dentro mente, Of beter gezegd, in zijn gedachten, eta plania. plant de koning van Syrië. Então, o versículo 13, você bisa, vai e wak na unheta, para me por correr preso. Daarom zei hij in vers 13, ga op weg en kijk waar hij is, zodat ik er... Juist. Você não te combine inimigo para ter profeta vivo dentro do povo de Deus. Zodat ik hem gevangen kan nemen, want het is niet in zijn voordeel als er een profeet in leven is bij Israël. Da mesma coisa que nós com João Bautista, de verdade? Hetzelfde hebben ze gedaan met Johannes de Doper, niet Não waar? estava da com Herodias, não estava da gusta Juan. Herodes was tegen Johannes E mestre manda com ele preso. en hij heeft hem gevangen laten E tá nemen. tinco planha para matar. Hij had gepland om hem te Mas a doden. única coisa que está cita strobecaia. Want het enige wat Johannes dan deed voor hem is de weg belemmeren.
que men Dios hoor as set op de profeta para escapa Israel. Want God heeft de profeet op zijn plek gezet om Israël te behoeden. Oké, sakinamente bij reisen aan Jesus notele Revelation 2:17. Schrijf ze even op. Openbaringen 12, Het vers is ook 17. het diabel que está así, het is furioso. En zegt dat Satan kwaad is. Mensen kos que rei die Syrië aan tawa de kiko, Net furioso. zoals de koning van Syrië ook kwaad was. Het is furioso de besnango die een mandamento aan die Dios y ting het testimonio de Jesucristo. Hij is boos, hij is kwaad op degene die de geboden heeft van God en de getuigenis van Jezus Revelation Christus. 19 die eerste wie het testimonio de Jesucristo de kiko. En Openbaringen 19 vers 10 zegt, Espíritu de profecia. zegt dat het getuigenis van Christus is de geest der profetie. Ja. Correcto. Dat is het diabel que acaba que profeta. En daarom wil Satan een einde maken aan de profeet. Dus diabel te pone con su pueblo también te vai rechazar e profeta. En dus Satan zorgt ervoor dat het volk ook de profeet negeert. Ja, is correcto. Ja, Sí, pone un banda. Ja, opzij zet. het visa un costa verdad, hermano, vai te visa. Er is één ding dat waarheid is, zegt E adventista nan di shete di siku. Su de pueblo Adventisten van mesa da zevende papia. dag. Adventisten. Het visa ta adoptando een position bouwje bandera di Satanas. Zetten hun positie onder de vlag van Die Satan. kom, zodat Waarom? diabel ting rabia ribe profeta toch? Omdat Satan kwaad is op de profeten. Correcto. Het visa promenan te abandonan an fe dingen spiertamento nan. Eerst verlaten ze hun geloof, zetten ze hun geloof opzij terwijl ze waarschuwingen Nan krijgen. te ninga lo que ting dingen testimonio nan spiritual di Dios. En ze negeren wat er staat in de getuigenissen van de geestelijke getuigenissen van God. Wacht. Algum año nan pasa, nan lo visa na kokin de sosa desti. Enkele jaren geleden zouden ze zeggen, dit zou echt niet gebeuren. Hermana White te sonha. Zuster White, die droomt maar wat. Door kon na dale un piedra dentro su cabeça e te flip. En misschien omdat ze een steen tegen haar hoofd heeft gekregen, dan raakt ze in de war. Het is típico estranhos. Ze schrijft rare dingen op. Pero ave nos temir un rechazo de espírito de profecia me dinos. Maar zien we vandaag Duidelijk, no questa outra Romana. palavra rechazo. Se mire dingen forma de música, wat mire de forma de dieta, wat mire de hopi forma. En zien we dus niet een verwerping van de geest en profetie nu de dag van vandaag. We zien het in heel verschillende dingen. We zien het in muziek, in wat we doen, in gezondheid, in alles wat we doen. Het is het ultimo engaño de Satanás. De laatste leugen van Satan Het hasi para het testimonio de espíritu de Dios. is om de getuigenis van de geest van God, No tiene efecto. is om de effecten van de geesten, de getuigenis van de geest van God Weg te halen. Ja. weg te halen. Correcto. Ja. Entonces sigue visa que nanan koro van mi ora van mi. Het visa Satanás atraco astúcia dingen diferente forma nan e door diferente instrumentos para brua e confianza de pueblo remanente de Dios dingen testimonio nan verdadeiro. Satan werkt op verschillende manieren en met verschillende instrumenten om de geloof van het volk, van de overgeblevenen, zodat ze in de war raken en de waarheid niet kunnen ontvangen. Correcto. Oké. Dus zo, Bijbel de visa nos in Daniel 2, Laten we gaan naar Daniel 12 vers 4. Ele visa para lo que tavo Daniel tiene e palavra na aqui escondi e ceia e buki tena tempo de fim. Hopi, escute bom. Hopi rende lo corre para riba, para bom e conhecimento lo aumenta. Maar u, Daniel, houd deze woorden geheim en verzegel dit boek tot de tijd van het einde. Velen zullen het onderzoeken en de kennis zal toenemen. Oké, dus loti un corremento para riba, para bom. Dus er zal mensen in rep en roer zijn. Para sombra, het visavo conhecimento lo aumenta. Want kennis zal vermeerderen. E pergunta está, qual conhecimento lo aumenta? Maar welke kennis zal meer worden? iPhone novo, Gaat het om een nieuwe iPhone? iPhone X20. Gaat het om iPhone X20? Te sei Daniel te mira. Is dat hetgeen wat Daniel heeft gezien? Te sei Dios visa Daniel. Is dat hetgeen wat God tegen Daniel zegt? Qual te conhecimento lo aumenta? Wat is nou de kennis wat meer zal worden?
Okay, waar que te ginang? Die mensaje selecto. Het visa, okay, vou introduzir. Aí é tempo para Daniel receber sua heredade. Het is het moment aangebroken dat Daniel zijn erfenis krijgt. Het tempo chega para assina com maneira nunca antes. Het is nu tijd zoals nooit tevoren. Okay? Het wordt propaganda in mundo e luz que wordt dona na je. Het licht wat aan hem gegeven is, wordt aan de wereld verkondigd. E snanco ahasi of snanco akana dingen luz que Dios dona. En degenen die hebben gewandeld in het licht wat God gegeven heeft. Su conhecimento de Cristo. Hun kennis over Christus. E het einde van het verhaal van deze aarde aankomt. Dus Kiko, quate conhecimento que aumentar dus wat is nou de kennis wat zal toenemen? E conhecimento de primeiro lugar Cristo dus profecia. De kennis van Christus en de profetieën. Dat is de kennis wat zal toenemen. Dus het gaat dus niet over de iPhone. Smart TV, avião, auto, het gaat ook niet vliegende auto's en smart TV's en dat soort dingetjes allemaal. Sino het conhecimento de Cristo e profecia. Maar de kennis van Christus en de profetieën. Se de bisabo mira e dia nantabin. O Senhor Deus te declarar que me manda hamber ribetera, no hamber pa pang ni set pa awa, mas mais bien pa Kiko. Tende a palavra do Senhor e a gente lo cana zelo vai de lamam para outro, for de norte te para riba e não lo cana vai bim para buscar a palavra do Senhor e Kiko. Zie, er komen dagen, spreekt de Heer, dat ik honger in het land zal zenden. Geen honger naar brood, geen dorst naar water, maar om de woorden van de Heer te horen. Dan dolen zij van zee tot zee, van noord tot oost trekken zij rond, om het woord van de Heer te zoeken. Maar zij zullen het niet vinden. En waarom vinden ze het woord dan niet? Terwijl God heeft gezegd dat mensen op en neer zullen reizen en het woord van God zal toenemen. De kennis zal toenemen. Maar waarom zullen sommigen deze niet ontvangen? Want hier wordt er over hetzelfde op en neer onderzoek gesproken. Maar sommige mensen krijgen hij dan toch niet. Vreemd, niet waar? Wat is dan het probleem? Laten we gaan naar Daniel 12, vers 9. En wat fijn is, ik hoef de Bijbel niet te interpreteren. De Bijbel geeft antwoorden op zichzelf. Daarom zegt het orde op orde, lijn van regel tot regel. Daar een beetje en hier een beetje. Dus je moet op die manier de Bijbel onderzoeken. Oké, Daniel 12 vers 9 zegt. Ga heen, Daniel, want deze woorden blijven geheim en verzegeld tot de tijd van het einde. Dus het woord zal verzegeld worden. De mens zal het voor een tijdje niet begrijpen. Dus ik kan me voorstellen dat Daniel, toen hij dit heeft opgeschreven, zou je gedacht hebben, waarom moet ik deze boek dan verzegelen tot het einde? Schrijf ik het dan helemaal voor niets op? Maar God is wonderbaarlijk. In dezelfde adem zegt hij, hij zei, het is voor een tijd. Tot het einde, tot de tijd van het einde. Er komen mensen na jou, Daniel. En wat zullen zij dan doen? Ze zullen op de eerste plaats worden gereinigd. Zuiver gemaakt worden. Gelouterd worden. Om de profetieën te kunnen begrijpen, wat moet er met ons gebeuren? Want de mens die vuil is van zonde, die leest het maar vindt het onzin. Die begrijpt het niet. Hij zegt dan, laat Christus komen wanneer hij komt en dan kan Christus het ons uitleggen. Want hij kan het niet begrijpen. Want waarom kan hij het niet begrijpen? Omdat hij nog vuil is. Hij is niet gezuiverd. Hij is niet gelouterd. Daarom zegt hij, laat God maar komen om het uit te leggen.
Pero we saco orbo waarde Señor binki te pasa. Maar weet je wat er gebeurt als je op de Heer wacht? Revelación 6. Laten we gaan naar Openbaringen hoofdstuk 6. Versículo 5. Vers 15. Ok. E reinan di tere homem een grande comandante e rico e poderoso e tu esclavo homem lieber abaya sikiko. Sconde dinge kwebanang mij die baranka die serunang. En de koningen van de aarde, de groten, de rijken, de oversten over 1000, de machten en alle slaven en vrije mensen verborgen zich in de grotten en tussen de rotsen in de bergen. Inabi seru e baranka nang. Kairi banos warwara. Explica nos profecia? Ja. En zei tegen de bergen en de rotsen, val op ons. Zeiden ze, leg de profetie uit. Is het tijd? Sorry? Is het tijd voor Jezus om hen de profetieën uit te leggen? No, aqui na pidi. Wat hebben ze gevraagd? Pa baranca, seru e baranca cairibanos, esconde-nos pa presença, wak, escondimento da busca ginang. Ze hebben gevraagd dat de bergen op ons zouden tegen de bergen vallen op ons en verbergen ons van het aangezicht van hem. Oké, esconde-nos pa efuria di elamchi. Hij zei, verbergen voor de toren van het lam. Pa sombra e dia grande di na furia allega e quem lo queda parar. Want de grote dag van zijn toren is aangebroken en wie kan nog staande blijven? Daarom, broeders en zusters, nu is het moment om deze dingen te bestuderen. Niet wanneer Jezus terugkomt. Want op dat moment willen we juist gaan verstoppen, willen we juist gaan schuilen. Maar é malvado na lo si maldad e ninguém dia malvado na lo kiko? No, de verso aqui. Não te quero para a verdade, pero na lo não compreender tampoco. En daarom zegt de vers in Daniel 12 vers 10 dat de slechten die zullen slecht doen en geen enkel slechte zal het kunnen begrijpen. Correcto. Maar es nango tin kiko. Discernimento lo comprende. Maar degene die onderscheid kunnen maken, die zullen het begrijpen. Que me wak. Tin dos clase die gente dingen pueblo de Dios. Er zijn twee klassen mensen in het volk van God. Es nango te comprender profecia. Degene die de profetieën begrijpen. Es nango no te comprender en profecia. degene die de profetieën niet begrijpen. Pero el deseo de Dios está no se le cena principio. Maar het verlangen van de God is. Pastor gente worden salvar. Is dat iedereen gered zal worden. Y llegan a conocimiento de é verdade. En aan de kennis komt van de waarheid. Que me é problema ta com quem? Dus het probleem is dan met wie? Na gente. Het probleem ligt dan bij de mens, niet waar? Logicamente é hora de vai rápido. En de tijd gaat snel. Pero danken a Dios nos tem par dos beetje mes. Maar dank aan de Heer dat we straks nog een tweede deel zullen hebben. Dus jullie kunnen nog niet naar huis gaan. Dus je moet blijven. Laat me even zien waarom. Oseas 4:6. Oseas 4:6. En da cama, eu acho que vou voltar para meu irmão. Eta bisa, mi pueblo te va destruir pa Kiko. Estranho, no? Mijn volk is uitgeroeid omdat het zonder kennis is. Juist. Die kon não te worden perecendo com conhecimento tei. Oké, die kon não te worden destruído por falta de conhecimento. Waarom wordt ze vernietigd door het gebrek aan kennis? Siendo com conhecimento tei. Terwijl de kennis er wel is. Pero te klaar, wakke de bisa. Kijk wat er verder staat. Passou wak no nota tin conhecimento. Het is niet omdat er geen kennis was. Ta passou a rechazar conhecimento. Maar omdat de kennis verworpen is. E es más, ora por rechazar conhecimento. En wanneer je de kennis verwerpt, Bijbel avisa nos que Deus avisa a mim também lo rechazava. Dan zegt de Bijbel dat God zegt dat God u ook zal verwerpen. Dit aan mijn sacerdote. Como que vou lubida a lei de Deus, a mim também lo lubidava una. Omdat u de kennis verworpen hebt, heb ik u verworpen om als priester voor mij te dienen. Omdat u de wet van God hebt vergeten. Okay. Zal ik ook uw kinderen vergeten. Nou, logicamente, we não por terminar het thema ainda. En het is logisch dat ik het thema nog niet kan tot de slot kan brengen. Ik wil bij toch naar een part important. Dus ik wil naar een belangrijk deel gaan. Que stay tuned para girato. Dus zorg ervoor dat je straks nog er bent. Oké.
Dus die un gran rechazamiento di conocimiento ave de Dios su Dus er is een pueblo. grote verwerping van de kennis van God tegenwoordig. Siendo que Dios pone su pueblo aquí como watchmen. Terwijl God zijn volk heeft neergesteld als bewakers. Pues wat nos mira, nos tiene mirador. Dus wij hebben de ziener. Anto pensei nos sabe precies kiko te cosas que nos tingo assim. En daarom weten we precies wat de dingen zijn die wij moeten doen. Waar we rekening mee moeten houden. Aqui nós estamos mirando leis que passa de Dus nu zien we verschillende wetten die worden ingevoerd in onze tijd. Dios apapia tempo não passar, por exemplo, para me diz Dus God heeft al lang geleden al gesproken over. Dios apapia die country living. Heeft God bijvoorbeeld gehad over country living, over in het. Ja, Dios tem sua razão de com ela papi de country living. En God heeft zijn reden waarom hij hierover gesproken heeft. Agora nós mira lei não te passa com asa não te bisa. Dus we zien nu dat er wetten worden ingevoerd die zeggen. Quando vai pôr regras como nem planta dembo curar. Dat ze regels gaan stellen dat je niet eens in je eigen tuin mag planten. Nós te mira e primeira regra tá para baixar CO2. We zien dat de eerste regel is om de CO2-gehalte te verlagen. We zien hoe de boeren in protest gaan. Ze gaan de straat op. Want hun gaan hun boerderijen verliezen. E finalmente, ze vertellen in het nieuws. Die verdura que con dat wordt verteld dat Nederland een van de landen is die het meeste granen en groenten en fruit exporteert. En je vraagt jezelf af. Als er winst is hiermee. Waarom wil ze dit dan stoppen? Estranho, no? Vreemd niet waar? Er zijn inkomsten. Er wordt geplant. Dus dat betekent dat wij minder kunnen betalen voor bepaalde producten. Maar ze willen toch het hele verbouwen stoppen. Het is een beetje vreemd, niet waar? Maar God heeft dit al van tevoren voorspeld. God heeft ons verteld dat er een hongersnood gaat komen. En dan zegt dat ook in de Openbaring 13 staat dat er op een gegeven moment het merkteken van het beest zal zijn. En er gaat een tijd komen dat we niet meer kunnen kopen of verkopen. Wat moet het beest nu dan doen? Hij moet de markt in handen hebben. Mientras que está controlando el mercado, en wanneer hij de markt onder zijn controle heeft, ainda não está pagando cash. Dan betalen wij nog steeds cash. Ele não tem suficiente controle. Hij heeft nog geen genoeg controle. E diz oké, laten we set up het systeem voor die placa digital. Laten we nu dan het systeem voor het digitale geld invoeren. Oké, laten we começar paar anos para me pagar com mobiel, fácil, teki, laten we acostumar com menos de cash. Laat ze wennen aan het idee dat ze geen cash meer nodig hebben. Oké, ja, ora llega, tu rende acostumar. Want wanneer het moment aangekomen is iedereen daar al aan gewend. Después, laat pandemia bin, ons een pandemia. Laat daar vervolgens een pandemie uitbreken. Dan hebben we een kans om bepaalde dingen te restricties te leggen op bepaalde dingen. Ik zal straks nog verder gaan. Ik heb veel dingen om te vertellen. Pero aqui passa Deus su profeta ta miracos. Maar Gods profeet ziet die dingen. Ela en heeft het ook al verteld. Pero el problema está que el pueblo de Dios ha rechazado conocimiento. Maar het probleem is dat het volk van God deze kennis verworpen heeft. Siendo que nós meses está años na adelantar. Terwijl we al jaren vooruit moeten zijn. Canando achter. Maar wij lopen nu achter. Permite-me saber coisa. En ik zal je één ding zeggen. Den tour e kok, wat kan we saber na promet Deus amor? Ik heb jullie aan het begin verteld, God is goed. God heeft nog steeds genade met ons. Maar als wij de kennis blijven verwerpen, wat zal God dan doen? Dan zal hij ons ook verwerpen. Het pueblo de Israël rechazar Cristo, rechazar zijn profeta, mata zijn profeta. Toen het volk van Israël zijn profeet verworpen heeft, de profeet heeft vermoord, wat is er toen met hun gebeurd? Wat is er met hun gebeurd in het jaar 34?
Porta sera banan. De deuren gingen dicht voor hen. Kita passa van ons. Wat gebeurde dan met ons? Miro manang. Mitalage kinang. Ik hou het even tot hier. Nós continuar com aqui rato. We gaan straks verder op doorborduren. Para sombra esta bisa é pueblo de Deus também perdi, não para soma Deus não aduna conhecimento. Het volk van God zal niet verloren gaan omdat God hen geen kennis gegeven heeft, maar omdat ze hem verworpen hebben. Nós será a mente com Jeremias 6:16. Ik ga naar Jeremia 6. Jeremia 6 vers 16. Juist. De wakke de bisa nos ave sinali ora de bulabai com nós por pero danke a Deus nós tinha terra tahari de bisa. Assim o Senhor de bisa para na e caminda e mira. Ok? E puntra pe e bereja nan antigo. Onda e bom caminda ta e canadenje. E de bisa e boso lo hanya kiko pa nos alma descanso pa boso alma. Manang abisa, algum ende bisando, nos no quer canadenje. Jeremia 6 vers 16 zegt, zo zegt de Heer, ga staan op de wegen en zie, vraag naar de aloude paden, waar toch de goede weg is, en bewandel die. Dan zult u rust vinden voor uw ziel. Maar sommigen zeggen, wij bewandelen die niet. Oké. Ave me hinta Dios hace claro con su pueblo de un profeta. Vanmorgen heeft God duidelijk gemaakt dat zijn volk een profeet heeft. Que Dios te papia através de mirador ei. En dat God spreekt door middel van deze profeet. E pergunta a etapa nos por rondaf. En de vraag voor vandaag, zodat we kunnen afronden, is: quanto de nós ave de bisa Senhor perdona-me? Hoeveel van ons zeggen vandaag, Heer, vergeef mij? Você é profeta a papia. Want de profeet heeft gesproken. Ele dona conhecimento. Zij heeft kennis gegeven. Pero Senhor ta ami a rechacer. Maar Heer, ik ben degene die het verworpen Pero heeft. Senhor, ave me inta mamira. Maar Heer, vanochtend heb ik gezien. Se me queda rechacer. Als ik de profeet blijf verwerpen. Daí um caminho que nota que boque pero botanhavo ta rechazami. Dan komt er een moment dat u mij moet verwerpen, net zoals u Saul verworpen heeft. Heer, vergeef mij. Is er een broeder of zuster die dit vanmiddag wil zeggen? En terwijl we in het lied gaan. Ja, want terwijl we in het lied gaan. Juist. Se tem gente que diz, Senhor, em verdade, mas peca contra bo, door rechazar conhecimento. En als er iemand is die zegt, Heer, ik heb tegen u gezondigd door uw kennis te verwerpen. Me quer een oração speciaal para a mente, Zou ik een speciaal gebed voor u willen doen vanmorgen? E se você desejar speciale gebed, se você quer lo por bem dilante. En als je dit speciaal gebed zou willen, mag je ook naar voren toe komen. Nos tour de certo sentido a rechazar a voz de profeta. We hebben allemaal een moment dat wij de stem van de profetie hebben genegeerd. Me também. Ik ook. Dat pensei Deus aveta llama me também, me te dilante cava. Dus vandaag roept ook de Heer aan mij en ik sta al hier vooraan. Mientras que cantiga de toca. Terwijl het lied wordt gezongen. E mastro man avego de visa Senhor, ajuda-me. Obedecer a voz. Help mij. Laten we onze hoofden buigen. Senhor, ave merdia. Heere, vanmiddag. Mira o pueblo bimbo dilante ave. U ziet uw volk naar voren toe komen. Senhor, de maneira of outro. Op het een of andere manier. Nossa rechazar conhecimento. Hebben wij
de kennis genegeerd. Senhor, boa igreja tem conhecimento amplo de saúde. Heere, uw kerk heeft de kennis over gezondheid volledig. Boa igreja tem conhecimento sobre música. Heere, uw kerk heeft de kennis over muziek. Boa igreja tem conhecimento riba como vestir de forma adequada. Heere, uw kerk heeft de kennis over hoe we ons moeten kleden op een volwaardige manier. Boa igreja tem conhecimento como educar muito. Uw kerk heeft de kennis gekregen hoe we de kinderen moeten opleiden. Com nos matrimônio me acertar. Hoe onze huwelijken moeten zijn. E vários outros coisas mais. En veel andere dingen. Pero hobby bianos a rechazar e voz de profeta. Maar vaak hebben wij de stem van profetieën genegeerd. E pensei hobby de nós atual. En velen van ons zijn verdwaald. Nossa maneira moneda perdi den igreja. Als een steen verloren. In de kerk. Een verloren munt in de kerk. Pero Senhor va sendo luz. Maar Heer, u hebt een licht aangedaan. Para buscar is moneda aí. Om het ene muntstuk te kunnen vinden. Pensei we nos tour aqui dentro representar moneda na ngotata. Heer, dus vandaag zijn we allemaal die ene muntstukken. Senhor, ajuda nos back. Heer, en help ons. Para viva de obediência. Dat wij kunnen leven in gehoorzaamheid. Na voz de profeta. Naar de stem van de profetie. E na bolei. En naar uw wet. Senhor, bendiga cada irmão e dona força a mim. Zegen elke broeders en zusters en geef ze kracht. Dona cada de nós ave vitória riba cada tentação. Geef ons alle, Heer, de overwinning over elke zonde. Qualquer coisa que nos porta luchando com Deus. Maakt niet uit wat het is waar we mee strijden. Abo tinha poder, paz e nos para. U hebt de kracht om ons recht te doen staan. Dank u, Senhor Deus. Dank u, o Heer. Dank u, sangue poderoso de Cristo Jesus. Dank u wel voor de krachtige bloed van Jezus Christus. Que por perdonar-nos completamente. Die ons kan vergeven volledig. De tour pero turpica. Van al onze zonden. Dank u, Senhor Deus. Dank u, mijn Heer God. Nos agradecemos por parte aqui. Wij danken u voor deze deel. In nome de Heer Cristo Jesus. Voor de naam van onze Heer Jezus Christus. Amen. Amen. Laat de mundo seguir Cristo. Laat de wereld Jezus volgen. Zusters, voordat we gaan afsluiten. Nos lo vai ter estudio bíblico. Zullen wij een Bijbelstudie hebben? Com Steven Cristina e ele vai profundizar mais em parte de profecia. Deze zal gegeven worden ook door Steven Cristina en hij zal meer in verdieping gaan in de profetie. Lo vai ter algo chiquito para nós quantas toma. Er zal iets te eten zijn. E nós lo começa a metade de 2 para quarto para 2. En we zullen dan weer starten vanaf 1:30, 2:15.
Laten ons aan tapara van ons voor kanten ons slotlied die ouwe. Laten we opstaan zodat we onze slotlied van vandaag kunnen zingen. Vader van liefde, dank u wel voor de deel dat we doorheen hadden kunnen gaan vandaag. Heer, we beginnen al te zien waar het probleem ligt. En we zien ook aan de andere kant dat u liefde bent. En dat u de capaciteit hebt, Heer, om alle zonden te vergeven. U hebt ons gezegd in Isaïas 1 vers 18. Ja. Binga hoor ilaganos rasona junto. Kom nu en laten we samen redeneren. Yes, okay. Laten we samen redeneren. Mas eu vou picar na cora maneira escarlata. Ook al zijn je zonden rood als scharlaken. Amilo asinam blanco maneira sneeuw. Ik zal ze wit maken als sneeuw. Heer, dus vandaag wilt u met ieder van ons redeneren. En u wilt ons de witte kleren geven van Jezus Christus, wat de gerechtigheid is. Dat we één dag met u mogen zijn voor eeuwigheid. Daarom zullen we zeggen, kom weer. Dank u, Senhor, nós agradecemos em nome de Jesus. Dank u wel, Heer, we danken in naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. Suone trompeti duro toque, Cristo da vigna trove. O peregrino goza voi cantar, Cristo da vigna trove.
I release it. I release it on every man, every woman, every boy, every girl. Bring that lady here. Omnipotent mercy and grace on the platform. ATS Ministries, e verdade presente, junto com o ministério na Pia de Jesus, te apresentar o Evangelho se mescla, Claraspa, com o orador Steven Cristina. Tem combinação com nosso irmão em Cristo, Argenis da Costa Gomes, que é tema intitular Ora Diabo falsifica a obra do Espírito Santo, usando milagre para templo e poder de três ângulos. Por não perder tema aqui, trecepa e duo em Cristo aqui. Já domingo agora, 19 de fevereiro, 6 horas para hora de Holanda e para Corsol, 1 hora de tarde. Siga-nos via Zoom, também Facebook, o link lo guardo em body vídeo, ATS Studio.